Hey, goed nieuws. De theaterdeuren zijn weer geopend en binnenkort kunt u genieten in een van onze theaterzalen. Natuurlijk is er wel het een en ander veranderd. Kijkt u mee? Dan laat ik u zien hoe een theaterbezoek er nu uitziet. De versoepeling van de maatregelen zorgt ervoor dat we weer voorzichtig kunnen genieten van het theater. We volgen daarbij het protocol heropening theaters en concertzalen dat goedgekeurd is door het RIVM. We vragen ook u om onze richtlijnen te volgen, zodat we samen nog lang kunnen genieten van het theater. De Maaspoort-medewerkers helpen u graag. Bij binnenkomst en op de trappen hanteren we een eenrichtings verkeer. Dit doen we zodat je 1,5 meter afstand kunt houden tot andere gasten. Ook desinfecteren we hier direct onze handen. Zoals u van ons gewend bent, staan op diverse plekken in ons gebouw medewerkers om u wegwijs te maken. Goedenavond mevrouw, welke voorstelling komt u bezoeken? Ik kom voor Jacques Voels. Als u geen gezondheid klachten heeft, mag u trap naar onder naar de werkbank bewegen. Dankjewel. Wens u een fijne avond. Enkele dagen voor de voorstelling ontvangt u een e-mail met de laatste informatie en instructies over uw bezoek aan de Maaspoort. Hierin vragen we u ook nadrukkelijk thuis te blijven bij milde klachten zoals neusverkoudheid, hoesten, verhoging tot 38 graden, keelpijn of plotseling verlies van reuk of smaak. Het is belangrijk dat iedereen zich daaraan houdt. De garderobe is voorlopig gesloten. U kunt uw jas thuis laten of meenemen de zaal in. Wilt u vooraf iets eten, dan kunt u reserveren bij Bistro de Luif of Cabrio. Om verplaatsingen zoveel mogelijk te voorkomen zijn er geen pauzes. Ook de bars en de foyers zijn gesloten. Wilt u een drankje doen voor aanvang of na afloop, dan kunt u terecht bij Bistro de Luif of Hotelbar de Misten. Door de maatregelen zijn er minder toiletten beschikbaar. Daarom vragen wij u vriendelijk om thuis naar het toilet te gaan. En ook hier geldt, uw handen wassen. De voorstelling gaat bijna beginnen en ik ga mijn plekje opzoeken in de zaal. Normaal zijn er rijen stoelnummers, maar nu is er een aangepaste zaalindeling. Ik volg de aanwijzingen van de medewerkers op. Wij controleren nog steeds uw kaartjes, maar dan wel op 1,5 meter afstand. Goedenavond mevrouw. Goedenavond. U komt voor de voorstelling van Jacques Voels. Klopt. Klopt helemaal, dan mag u doorlopen naar de foyer. Dankjewel. Fijne avond. Goedenavond. Goedenavond. Leuk dat u er weer bent. Dankjewel. U mag in de tweede rij in de midden plaatsnemen. Dankjewel. Fijne voorstelling. Komt u met uw eigen huishouden of met maximaal 2 personen, dan kunt u bij elkaar zitten. Reserveer alleen tickets voor meer dan 2 personen als deze tot uw eigen huishouden behoren. In de zaal wordt de lucht voortdurend ververst, onder andere via de ventilatieroosters in de stoelen. Onze luchtbehandeling werkt met 100% verse buitenlucht en 100% afzuiging. Er wordt dus geen lucht gecirculeerd. Na de voorstelling zullen onze medewerkers u per rij naar buiten begeleiden. Blijft u dus zitten totdat onze medewerkers aangeven dat u de zaal kunt verlaten. Ik heb weer genoten van een mooie voorstelling. Ik hoop binnenkort u ook weer. Na de voorstelling kunt u nog genieten van een hapje of drankje bij Bistro de Luif of Hotelbar de Misten. Maar blijf overal 1,5 meter afstand houden van andere gasten. Tot ziens! Tot ziens. Dus ook wanneer u binnenkort weer mooie theatermomenten gaat beleven, zijn de hygiëneregels erg belangrijk. Bij klachten blijft u thuis, we desinfecteren onze handen bij binnenkomst, we houden 1,5 meter afstand tot andere gasten, we volgen de instructies op van al onze medewerkers, we volgen de vastgelegde routes en we wassen regelmatig onze handen. Daarnaast hoesten en niezen we in onze elleboog. Op deze manier zal de komende tijd een theaterbezoek eruit zien. Als we ons allemaal netjes aan de regels houden, kunnen we weer genieten van prachtige voorstellingen. We hopen u binnenkort weer te zien in de Maaspoort.